Mijn naam is Johan Elfrink en ik mag met deze vrachtwagen Parijs-Dakar rijden. Afrika, overal zijn we geweest met deze vrachtwagen. Het is een Mercedes, een Mercedes Zetros. Ja, dat moet je eigenlijk zo zien. Ik doe dit ongeveer 14 jaar. We bouwen al 14 jaar zelf een vrachtwagen. Dit is de jongste teller. Ik heb er 6 gebouwd. De laatste is eigenlijk, die wou ik eigenlijk bouwen zonder een compromis te doen. Alle punten wat een rallywagen sterk maakt, moeten hier eigenlijk in zitten. 16 jaar geleden kwam een man bij me en die zegt, ik heb een probleem. Ik heb geen geld genoeg om de Dakar te kunnen rijden en ik wil mijn buggy, waar Thierry Majaldi in reed, wil ik heel graag inschrijven. Maar ik kom geld tekort, dus wil je mij sponsoren? Ik denk, ja, Dakar sponsoren, dat lijkt me eigenlijk niet zo voor de hand liggend voor ons. Maar om 11:55, toen hij in moest schrijven, kwam hij weer bij mij en zei, ik heb het niet rond en ik kom geld tekort. Ik zeg, nou ja, vooruit, ik wil dan wel sponsoren, maar dan wil ik wel 5 tickets om naar de rustdag te komen. Nou, zo gezegd, zo gedaan. Toen ik op die rustdag kwam, en dat was in Bobo Dioulasso, midden in Afrika, ik vond dat eigenlijk wel helemaal geweldig. Alleen, ja, op die enorme buggy stonden wij maar zo klein op. Toen denk ik van, ik vind dat spelletje eigenlijk wel leuk. Ik ga met een vrachtwagen rijden. En waarom? Want toen kan mijn reclame 4 meter breed op. Dat was de reden. Dus niet zozeer dat ik nou niet met een motorfiets of niet met een auto of met een vrachtwagen wou rijden. Maar de eerste aanleiding was, die reclame moet er groot op. Nou, en zo is het eigenlijk geboren. En ik denk van ja, we beginnen met een Unimog natuurlijk. Want dat is treinvaardig, enorm en ja, een heel klein motortje erin. En oh ja, hij is kwalitatief voor de rally niet zo heel sterk. Maar goed, dat wist ik toen allemaal niet. En daar heb ik 2 jaar mee gereden. En toen hebben we in 2008 de eerste Axel gebouwd. 2-3 jaar later Axel 3, Axel 2 nog tussendoor. En nu rijden we met de Zetros. Vroeger gingen we naar Afrika. Die Afrikanen interesseerden helemaal niks. Die zijn alleen bezig met de dag van vandaag dat ze wat eten krijgen. Maar Argentinië, nou, wie kwam in de vliegtuigen, ze waren net op minder een Monroe waren. Zwart van het volk. We reden met de auto over de snelweg. De hele snelweg helemaal afgezet met volk. Duizenden mensen. Ik vond het helemaal geweldig. Je hebt natuurlijk jarenlang ooit wat uit. En dan komt de Dakar, hè. Wie kan ons dat helemaal niet voorstellen? Wie heb je alles? Dus dan ben je een beroemdheid. Dat is onvoorstelbaar hoe gek of die mensen van autosport waren. Afrika is het mooiste rijden. Daar regent het niet, hè. Dus er wordt niks verstoord. Alleen de duinen die wandelen, hè. Dus als het een beetje hard waait, dan verandert die duin. Als je in Argentinië rijdt, ja, dan regent het ook. Dus dat hij hele stukken wat uitgespoeld is. Dat hij afstappen van 4 meter. Ik heb het wel eens gehad, als we in stof rijden, dan zegt mijn navigator op een gegeven moment, hier maar rechtsaf. Hij was op de kilometers, hè, dus de kilometerteller, je hebt een roodboek en bla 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 bla. Dus hij zegt, hier maar rechts, ik sla rechtsaf, zitten we in de sloot. Normaal luister je naar je navigator en ga ik gewoon af als hij dat zegt. Ha, zaten we er 20 meter neus, wielspin. Dus ik was door die bocht gegaan. Mijn wieltjes draaien en hij telt die kilometers en dan kom je ergens anders tekort. Want 1 keer zo'n wiel rond is 4,20 meter. 6 keer rond, dan zit hij al aan 20 meter. Auto bouwen is een heel iets. We hebben hier meer dan 2 jaar gebouwd, 2,5 jaar. We beginnen eigenlijk met niks. En dan ga je zeggen welke componenten. En omdat ik Mercedes rijd, moet alles van Mercedes zijn. Dus alle bouten, moeren, zoveel mogelijk, alles wat Mercedes in zijn programma heeft. En hij mag niet meer dan 8,5 ton wegen. Dus je kunt wel heel veel willen, maar je begint eerst met de techniek van het wegladen. Alles wat er niet op hoeft, moet eraf. Deze banden wegen ongeveer 100 kilo per stuk. En als ik met 150 een klapband krijg, dan zwaaien die stukken rubber door de lucht. En alles wat ervoor komt, slaan ze kapot. Dan heb je heel veel gevolgschade. Tot de schokbrekers toe slaat die kapot. Ik heb er achter een mes onder zitten. Als dat rubber daar met hoge snelheid tegenaan gaat, wordt het enigszins ingesneden dat die stukken wegvliegen. De onderkant van het sparbord is heel scherp. Als dan die rubberflappen hieronder komen, worden ze gesneden. Dat ze niet hier mijn kunststof halen. Als je zo'n auto bouwt en hij is klaar, is hij ook klaar. Wil je hem veranderen?
Is heel moeilijk. Want alles heeft zijn eigen plek. Kun je naderhand niet meer maken. Als die auto af is, is dat gewoon klaar. En dan moet je een beetje een vooruitziende blik hebben. Hoe zit het reglement in elkaar? Kan ik dat doen? Nou, en heel belangrijk is natuurlijk dat de gewichtsverdeling heel laag is. Met hem kan ik plankgas door de bocht ook elke andere vrachtwagen zo omvallen. Omdat ze vaak het gewicht veel te hoog hebben zitten. Nou, en ik wil toch een hoge bodemvrijheid hebben. Dus dat bijt elkaar. Hè? Dus je wil een hele grote bodemvrijheid hebben. Dat ik heel diep door het zand kan of door de blubber. En ja, hij moet niet omvallen. Dus daar heb je allemaal trucs voor. Er zit een Mercedes motor in. Een 460 type nummer. Dat is een 13 liter. En die levert standaard 430 pk. En deze levert ongeveer 1000. En dat is heel veel. Alles wat daarachter zit, je koppeling, je versnellingsbak, je assen, moeten allemaal die 1000 pk aan kunnen. Maar daar gaat het eigenlijk niet om. Het gaat om die newtonmeters. Hoe hard trekt die? Nou, je rekent een Ferrari F40, heeft 600 pk en trekt met 5,500 newtonmeter. En dat is hetgene wat je in de stoel drukt. Deze trekt met 5000 newtonmeter. Alleen hij weegt 8,5 ton en die Ferrari die weegt maar 800 kilo. Dat is het verschil. Dus deze heeft even nodig om op gang te komen. Maar als hij één keer op gang is, dan wordt hij wel heel snel. Dat is ook wel een beetje een dingetje. Dus je moet er wel mee om kunnen gaan. Hier rijdt niemand in, alleen ik. Ik heb heel veel mensen die zeggen, ik wil het eens proberen, maar zoveel geld heb je niet. Maar het is een duur grapje. Het is voor 1 miljoen niet te koop. Op de wereld is er maar één, dat is deze. Op de hele wereld. Kijk, maar je moet overal over nadenken. Hier zit tanks onder. Dat is geen normale tank. Dat kan niet. Maar als je een tank van een tractor hebt, en je gaat 3 kilometer van de bult af, loopt die niet meer. Maar dan gaat de brandstof naar één kant en dan zuigt die lucht aan. Want de brandstofopname zit in het midden van de tank. Dus hier heb je een ketstank in zitten. Een heleboel mensen weten niet wat dat is. Maar ik heb in de grote tank een klein tankje zitten. En dan kan ik met een brandstofpomp brandstof in doen. En dan kan ik ook al eens op de kop loopt die nog. Wie bouwt die auto zelf? Want de meeste mensen die iets zouden kunnen maken, die kunnen zich niet voorstellen wat 200 kilometer steden is. Wat die doen met een auto. Oh ja, en dan ga ik er ook nog met 150 overheen. Dus die auto die kan zo genadig op de kloot. Die trilling die in die auto zit is zo enorm. En ik heb jongens die doen trekken. Nou ja, soms gaat die kapot, die repareren bij een week later kunnen ze rien. Als ik kapot gooi, is het af, hè. Is de wedstrijd voorbij. En het heeft enorm veel te lijden. En dat ligt ook aan mijn rechtervoet natuurlijk. Want ik ben met deze nog wel 2 meter hoog gesprongen. Hè. En als hij met deze 2 meter hoog springt, dan komt hij met 85 ton op de grond. Hè. 85 ton moet dan die dempers afremmen. En hier zit speciale stoelen in, speciaal frame. Wij noemen dat bib, dat doe ik ook weer voor rijgen, daar dempers onder zitten. We hebben als proef in deze vrachtwagen schokbrekers onder de stoel zitten. Hier scharniert de stoel, dus je hele frame kan scharnieren. En hier achteronder staan 2 dempers, die staan afgesteld op mijn lichaamsgewicht. En als ik nou een impact zou hebben en je komt boven de 3G, dan gaan de dempers even om mij te helpen bij een frontale botsing of voor springen. Hè. Dat kan. Ik denk dat mij dat heel veel rugklachten bespaart. Wij doen met onze vrachtwagens eigenlijk alle testwerk voor eigen. Dus hebben ze wat nieuws in de demper wat uitgetest moet worden, dan doen we dat met mijn vrachtwagen, want ik woon lekker dichtbij. En dan gaan we naar een testbaan en dan gaan we testen. Verder zit die bomvol van techniek. Er zitten hele speciale schokbrekers op met zones erin en die kan ik allemaal afstellen. En aflaadsysteem, ik kan met 150 km per uur kan ik mijn banden oppompen en afladen, alle 4. Dat kan ik gewoon onder het rijden doen, doe ik niet voor te stoppen. Wat deze auto uniek maakt is dat ik voorin geen radiator heb zitten, alleen maar een intercooler. En achter in de laadbak zitten mijn radiatoren. Ik heb er 3 in zitten en die worden gevoed door de luchthapper bovenop de cabine. Het voordeel is dat die lucht over het dak heen gaat. Als lucht gaat versnellen, gaat het afkoelen. Dus ik heb in principe gratis airco. Zo moet je eigenlijk van alle dingen een beetje dubbeld zien. De mensen denken, oh, daar ga ik rijden, weer leuk. Ja, dan beginnen we met de keuring. Kom ik door te laat, krijg ik straf. Hij nog niet gereden. Als ik sleutel aan mijn auto of aan de servicewagen zonder milieuzeil, 10 uur straf. En als ik zo flauwekul boetes te snel rijden, kom je meteen achter. 10 minuten penalty. Overspeeding, 0 tolerance. 0. Dus als ik ergens 30 moet rijden, er loopt 3 kippen en er staat een houten krot. Dat is voor hun een dorp. Moet ik 30 rijden. Rijd ik 31, heb ik meteen een bon, kost 500. En dan zal ik toen nog erger vertellen. Op het moment dat mijn servicewagen ergens te hard rijdt, krijg ik de bon. Gebeurt regelmatig. Ja, hun rijden de beste weg die er is in dat gebied. Ja, Afrika heeft natuurlijk stukken, daar is geen weg. En daarom hebben we ook een servicewagen 666. Het is alle wielen aangedreven, dat we ook met hem iets off-road kunnen rijden. Als ik midden in de duinen kapot sta, dan ben ik nog niet meer weg. Een collega van mij met een Scania, die had hard uit de koppeling getrokken. Nou, dan kan je niet meer rijden.
En die man heeft voor 3 dagen gestaan. Heeft ze een nieuwe koppeling gebracht. Heeft ze ter plekke in de woestijn versnellingsbak achterweg een nieuwe koppeling erin. Anders je komt er niet weg. Dat gaat niet. Als je geen service terug hebt, hou je het misschien een dag uit. Er kan ergens wat loslopen, noem maar op. Dus je hebt je service nodig. Als je op snelheid wilt rijden. Als je als een oormaatje rond wilt rijden en je wil alleen de wedstrijd uitreizen, dan zou het kunnen. De service is heel belangrijk. De chauffeur die ik op de servicewagen heb zitten, die komt altijd aan. Wat er gebeurt. Dat is ook de enige die geen slaaptekort heeft. Iedereen heeft slaaptekort, want we werken altijd 's nachts. De chauffeur moet op tijd slapen. Want die heeft een verantwoording voor de rest van de jongens. En hij moet op tijd zijn voor mij. Dus op het moment dat als ik het bivak inrijd en hij is er niet, heel een probleem. En hij moet tanken en hij moet water tanken. Dus je moet heel veel doen nog onderweg. En ik weet niet of ik tanken kan. De service is heel belangrijk. Ik zal je de servicewagen maar even laten zien. Kom maar mee. Het is een Mercedes Actros geworden. 6x6, dus alle wielen aangedreven. Het is een dubbelcabine geworden. Je wil graag eigenlijk een aantal monteurs meenemen. En het voordeel is dat je geen jeep in hoeft te zetten. Want elke auto die je extra in gaat zetten, moet je ook weer onderdelen van meenemen. Want die jeep kan ook kapot. Hier zit dezelfde maat wielen onder als onder mijn wedstrijdauto. Dat is om allemaal hetzelfde te houden. En ik begon natuurlijk in Afrika. Daar regende het nooit. Dus onze eerste servicewagen die was zo lekker als een mandje. Was ook niet erg, want dan regende het niet. Nou, toen we het eerste jaar in Argentinië kwamen, was dat wel anders. We kwamen natuurlijk de hele servicewagen blank staan. Deze is waterbestendig. Er zitten schijnwerpers op het dak. Die zitten in een kist op het dak. Dat we dus onze werkplek kunnen verlichten. De vrachtwagen is voorzien van een aggregaat. 13,5 kilowatt. En willen we ook, want we moeten lasten en een compressor, dus een ingebouwde compressor in natuurlijk, willen we de lucht hebben. En heel uniek, we hebben er ook een warmtewisselaar in zitten. Die zit in de uitlaat, dus als de jongens 500 of 600 of 1000 kilometer rijden op een dag om van het ene bivak naar het andere bivak te komen, dan hebben we 350 liter water opgewarmd. Er was wasmachine in, compressor zit erin en er zit natuurlijk een douche in. Want douchen is ook wel lekker. En we hebben natuurlijk een koelkast, want ja, als je een biertje drinkt moet die wel koud zijn. En we gebruiken natuurlijk de servicewagen om te slapen. Dus die extra ruimte, de bak is dik 6 meter lang. Als we hem helemaal uitgeklapt hebben, is hij 5 meter breed. De witte loopplanken, waar we dus bij het gereedschap kunnen. Andere kant van de vrachtwagen is 1,5 meter breed en daar staat niks. Dus daar kunnen onze monteurs die de hele nacht hebben gewerkt en toch nog 2 uurtjes willen slapen, die gaan op dat bordes slapen. En als ze niet kunnen slapen, want er gebeurt nog wel eens dat ik net voor de start de vrachtwagen, dat die loopt, dan slapen ze in de vrachtwagen. Stoelen kan je allemaal iets naar voren zetten, iets achterover, onderbroek over het hoofd en over de neksteun. Dan blijft je hoofd een beetje in evenwicht en dan zitten ze te slapen. Nou, dit is de werkplek van onze chauffeur. Mooie racestoel erin, in de gordels, rolkooitje erin. Zoals je ziet is het een dubbelcabine, er zitten 2 deuren achter elkaar. Dus hier zit nog een deur. Alle ruimtes zijn benut. Onder de stoelen zitten allemaal weer laadjes voor hun persoonlijke spulletjes. Er zit een kluis ingebouwd. En natuurlijk niet te vergeten, er zit een grote koelkast in. Want die jongens willen onderweg ook een koude versnapering kunnen hebben. We hebben hier de luchtketels zitten, die zit tussen de cabine en de laadbak in. En hieronder staat de compressor. Want die Harry Lawaai-box willen wij niet in de werkruimte hebben eigenlijk. En natuurlijk, je moet er verantwoord in kunnen. Hè? Dus een mooi trapje erbij. Er zitten 3 dieselolietanks onder. 2 die de vrachtwagen zelf gebruikt. En dit is mijn tank. Dus als ik niet kan tanken onderweg, kan ik uit mijn eigen tank tanken. Nou, en als je hier verder kijkt, dan zie je hier een paar balken zitten. Die kunnen we uittrekken en dat betekent dat we hier achterop 6 banden kunnen hangen. Maar de achterlichten kunnen we ook uitschuiven. En dit is de watertank. Deze is geïsoleerd van de buitenkant. Want als we daar warm water in hebben, willen we dat zo lang mogelijk warm houden natuurlijk. Nou, en dan kun je hier de 1,5 meter zien. En dit noemen we de kelder. Dus het achterstuk in de vrachtwagen heeft een verhoogd plateau, want hier kunnen veerpakketten onder. En hier zitten de faciliteiten in, hè, voor de navigator, voor het wassen. Hier zit de douche. Het voordeel van deze kleppen is, ze kan beide zijkanten kunnen los. Dat hebben we expres zo gemaakt. Als de zon hoog aan de hemel staat, heb ik de schaduw. Dit is mijn binnenzwaarbord, want we wouden de toegankelijkheid van de vrachtwagen eigenlijk zo groot mogelijk hebben. Dus als ik deze hier neerleg, dan kunnen de monteurs vrijelijk werken zonder dat er een spatbord in de weg zit. Hier zijn mijn 2 reservewielen, meer neem ik niet mee. Daar zit nog een derde tank, brandblussers. Aan de andere kant zit er ook 1. En in de cabine zitten er nog 2. Luchtfilter. Dan liggen hier achter de radiatoren, 3 stuks. Eentje onder, 2 erbovenop. Aflaatsysteem in de wielen. Dus de luchtleidingen lopen door de as heen. Er zit een zendertje in. En hier zit gewoon een tank.
En belangrijk is voor de gewichtsverdeling dat je alles zo laag mogelijk houdt. En het is allemaal zeil. En het is een paar buisjes, weegt nog geen 300 kilo de hele opbouw. Nou, dat was deze kant van de vrachtwagen. Kijk, je maakt het mee dat met een vrachtwagen undondert. Dan moet je wel een touwtje hebben om hem weer recht te zetten. Heel veel mensen die omvallen, kunnen niet in hun vrachtwagen. Ik heb dat hier op de achterkant zitten. Die kan ik uittrekken. Er zit een dekseltje op dat er geen zand aan komt en hier zit mijn touwtje in. En dat is dito met gereedschap. Hier ligt mijn doppersetje, door ligt wat onderdeeltjes. Maar daar kan je niks kopen. Als je het niet wil, heb je het klaar. De zandladder zit hier achterop. En zo'n laadje schuif je zo weer in. Hier zit mijn krik. Dat is een luchtkrik. Die kan 40 centimeter hoog. Er zit natuurlijk allemaal een rubbertje aan, dat er geen zand in komt. En overal zit kettingjes aan. Maar ik kan daar niks kopen. En alles in het zand ben je meteen kwijt. Hier zit een tank. En aan de andere kant zit een tank. Die ginse tank gebruik ik. Mocht die lek raken, kan ik alle leidingen omzetten naar deze tank. Doe de kraan dicht, want die zitten met elkaar in verbinding. Stel eens, er komt een andere vrachtwagen en die rijdt mij in de zijkant. En die tank is kapot. Dat kan. Dan kan ik alles overbouwen naar deze tank. Nou, dan komen we hier bij een gekkigheidje. Je mag 2 schokbrekers per hoek van de auto hebben. En hier zitten 3. Als je met een vrachtwagen een stoeprandje opriet, zo hoog, dan gaat die hele hut van die vrachtwagen heen en weer, let maar op. Die stabilisator werkt dan tegen. Deze schokbreker, maar dat is het niet, die kan ik bedienen vanaf mijn stuur. Dus dat betekent dat ik een stabilisator heb achter, ja of nee. Dat heb ik voor ook. Dus heb ik een trein wat heel erg hobbelig is, waar heel veel stenen liggen, dan deblokkeer ik hem. Dan kan die as heel makkelijk dit doen. En heb ik een hele snelle piste met heel veel bochten, dan blokkeer ik hem, maar dan wil ik stijfheid in de bocht hebben. En als je heel goed kunt rijden, dan deblokkeer ik hem, slinger ik met de auto naar rechts, blokkeer ik hem en dan ga ik een rechtse bocht nemen. Dan zit de hele auto, die blijft zo staan in de bocht. Veiligheid is een beetje een ding. Als je niks gebeurt, dan heb je het niet nodig. Maar dat weet je niet. Ga je met 120 3 keer door de kop gewoon met dat ding, dan word je blij als je veilig zit. Hè? Dat je gewoon met een leven verder kunt. En niet als je bosje bloem kreeg. Hè? De kooi maken we zelf. Ik heb ongeveer 12 meter buis meer in mijn kooi zitten. Dus je moet zoveel buis hebben. En ik heb er 12 meter meer in zitten. Interieur van de vrachtwagen. Ik begin even met het stuur, dat is makkelijk, dat is aan deze kant. Ik heb hier knopjes op het stuur zitten, dat is mijn routesproeier. Dan heb ik hier een rode zitten, dat is voor mijn comfortstand. Daar kan ik mijn stabilisators mee bedienen onder het rijden. En ik heb hier een toeter zitten. Dat is de toeter van de organisatie. Dus niet de toeter met de hoorn die ik op de vrachtwagen heb zitten, maar een toeter als iemand aan de kant moet. Als ik denk van die moet er langs staan, dan kan ik sentinellen. Allemaal schakelaars en hier een heel dashboard extra meters. Retourwarmte, motorwarmte, turbodruk, uitlaattemperatuur, olietemperatuur, oliedruk. En dit kastje is mijn bandensysteem. Dan kan ik kiezen hoe hoog mijn bandendruk is. Dus ook op de weg rijden, of gravel rijden, of ik in het zand rijd. Dan heb ik hier mijn drankvoorziening. Er zitten 2 namen op, er zitten normaal slangetjes aan en er zit water in. Niet gekoeld, de koelbox werkt niet, dus ik doe er water in waar de normale temperatuur heeft. Als je te koud water zal drinken de hele dag, dan gaat dat niet goed, dan krijg je koliek. Dus ik heb er normaal water in zitten en ik moet eigenlijk per dag 7 liter water drinken. Als we in de woestijn zijn, moet je 7 liter water drinken. Doe je dat niet, word je ziek. En waar jij nou op zit te filmen, dat is de grote koelkast en daar ligt mijn biertje in. Als ik gefines ben, dan kan ik een biertje drinken als ik er zin aan heb. En natuurlijk koude cola, want cola doe je moord voor. Hè. Als je de hele dag gereden hebt, 8 uur achter het stuur gezeten hebt en je hebt alleen dat water mogen drinken, dan vind je heerlijk als je aan je lunchpakketje kunt beginnen en een lekker koude cola erbij. Die kant is de navigatiekant. Alles zit er altijd dubbeld in. Dat kun je daar mooi zien bij de navigator. En er zitten 2 brackets voor de navigatie. We rijden ook altijd met 2 navigatieschermen. Als er 1 kapot gaat, heb je de ander nog. Nou, dan kunnen we daar nog zien, er zitten dingen op de grond. Dat zijn pedaaltjes, die kun je indrukken. Dat is om te nullen en om dingen te resetten. Nou, er zitten natuurlijk 2 op, want je hebt 2 telwerken. Er staat in het roodboek 200 meter links. Op het moment dat je bij dat punt bent, trap je op die schakelaar, dan nult hij hem. Als hij dan 200 afgeeft, weet je dat je naar rechts moet. En er zitten behoorlijk wat buizen in. Dit heeft niemand, ik ben de enige die hiermee rijdt met deze buis. Dat kan ik ook, omdat we met z'n tweeën in de vrachtwagen zitten. Dus gaan we voorover over de kop. Help mij deze om het te overleven. Kijk, en hier zitten ook allemaal schakelaartjes. Er zitten heel veel knopjes in het karretje. Voor zo'n simpel wagentje. En er zit niet voor niks een keycord bij aan. Want als ik uit de vrachtwagen ga, hang ik mijn keycord om. Ik wil de sleutels niet kwijtraken, want dan kan hij niet meer rijden. En ik heb er nog eentje vastgeplakt in de auto. Als we beide sleutel kwijtraken, dat we altijd kunnen rijden.
Voel ik dat. Nou, lampjes. Heel veel mensen vinden dat interessant. Er zijn mensen die rijden met een luxe auto en die doen er allerlei mogelijke lampjes op, kleurtjes en weet ik wat. Deze lampen, hier heb ik er 3 en hier 2, die zitten er niet van Jan Lullo. En die heb ik nodig. Dit is een breedtelicht, want ik wil 100 meter brede verlichting hebben. Ik kan net niet om de hoek kijken, maar ik wil weten wat de naaste weg is. Zeker als ik in donker rijd. Want in donker moet je net zo hard kunnen rijden als overdag. Dit zijn normale lampen, dit zijn verstralers. En dan hebben we deze jongens erop zitten. Dit is LED. Deze lampen schijnen ongeveer 600 meter. En dat moet je hebben. Je moet je voorstellen als het donker is en ik wil 150 kunnen rijden. Maar als ik maar 100 meter zicht heb, dan ben ik altijd laat met remmen. Dus ik moet 600 meter licht hebben. Dan durf ik 150 te rijden. Ah, het duurt even, hè. Die kleintjes, dat is xenon, hè. Daar zit een licht in, hoor. Ja, dat wordt. Steentjes blijven vol. Nou mensen, bedankt voor de aandacht. Dit was alles. Hier moeten we het aankomende wedstrijd mee doen.